superleuk dat je me joggen. Want het is alweer tijd voor de derde puzzelpost. Doe wel even die jas uit. We hebben een heel soort reacties aan deze puzzelposten. Elke keer kan gewoon reageren waar ik bij kom. Zoals Bart, Kian, Bretje, Simon, Pico, Connie, Roy, Anja, maar wat is nou het geval? Het plak bij deze persoon wennen die de puzzelpost boen had. Ja, dat is een mooie zin. Die krijgt dit boek. Alleen nog die wennen in Hemelen. Daar ben we al een keer west. Dus Hemelen is Joert super chill. Dus dan wist het even, als je in het plak wennest van een persoon die het al een keer jerdere puzzelpost boen heeft, is nog steeds binnen. Nou, Nienke, dit boek komt naar die taart. Ontzaag. Hey Nienke, hoe is het? Ja, goed. En Marijn? Ja, supergoed. Leuk dat je hier komt, maar. Ja, tuurlijk. Maar waar ben je hier? Maar mijn zus, mijn broer en mijn ouders. Ga je toch een beetje van lezen? Ja. Die willen tak gooien. Kom maar op. Ja, komt hier, let op. Hé, wat voor bedrijf heb je? Een melkveebedrijf. En hoeveel kan je hebben? Voor melk is momenteel 120. Hast je de arme weekend nog klusjes opknapt? Ik het lekkertje maken. Dit even weten onder de video wat voor klusjes als Sto opknapt heeft. Waar is de laatste tijd het slimst mist? Wie is vriendin? Als kwal en zo. Ja, en is die wel jongen? Nee. We bellen je wel, maar verder we hebben net echt schoen of zo. Oké, dus je was net echt een soort van bondje sluiten of zoiets. Nee. Hast je nog nog een corona-bondje sluiten met die vrienden of vriendinnen? Laat het maar dan weten onder deze video of stuur mij een DM. Wat was de letter worden? Vrachtwagenchauffeur. Mies net. Ja, het liefst internationaal. Op wat voor vrachtwagen? Ja, de Scania V8 natuurlijk. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpad. Kun ik daar Joer nog ergens mee helpen? Ja, ik het helpen van Kjell maken, ja. Oké, je wil het nou wel? Ja, prima. Hier is Jezus. Dit is allemaal heel veel. Als je met al je liter hebt, het is een pak van jaar met, dan is het precies cent. Nou, met een liter om te zitten en dan kijk je erin. Zo. Waarom was je net op een plaats? Nou, ik vind Kai wel hartstikke een leuk beest, die maakt er verder niks mooi. En vraag want ja, ze spreken volle meer om. Echt volle meer. Binnen net volle vrouwen die op een vrachtwagen rijden willen. Nee, klopt. Nou, dat is mij in de klas juist. Ik ben de eerste paar elkaar eigenlijk, je vraagt van mij wel. Is het wel een beetje met waande of? Ik heb nou de opleiding autotechniek en transport. Dus als ik wil, ik een automonteur worden. Dus als ik mijn auto steken heb, dan is het bij wel helpen. Dan kom ik erom. Gaan we nog een trekker naar Joert? Heel trekkerij. Ja. Zullen we een stukje rijden? Ken wel. Even toe in het land. Ja, leuk. Jong lang. Trekken! Want het is lekker om te trekken. Met de drum. Maar het is lekker om te trekken. Geef je leven zin, toch ook eens wat boeien. Zo Nienke! Dat kan best nog net! Ja, super. Ja! Jongen. Wil wel vleeg eraf. En wil je in camera steert, ga je naar iets gamen daar. De weekend echt schijn. Maar alles zitten op een wildwaaien en hartstikke mooi zitten. Het weer al muidig rommel in iets gamen. Dus die stapel, smaak, ding ook wat in de keuken. Nou, zie ik het een beetje opvaaien? Ja, vind ik even. Zie ik dit? Ja, vind ik maar even. Dat is wel heel belangrijk. Dit is even aan de kant zo. Oh, beter hè? Ja, Toch dit. dat is netjes. Ja, toch niet. Hey, wil je nou dat ik bij Jimdel kom? Dat kan gewoon, maakt het net uit. Welk plak had Jim bij je? Ik kom bij hem in Hemelen. Ik kom gewoon bij hem del. Ook net Nienke. Ja, ja. Oh, dacht ik. Als mijn koffie klaar is, Ja, ik maak wel koffie hè.